Lieve Hugo. Ja, dat was een apart, hè. Ja. Lieve Hugo en ik gingen samen op stap. Nou, we winkel aan de overkant van VCB. De winkel bestaat er nog steeds volgens mij. Een Chinese winkel. Dus toen op weekend zo, washboard versus X-Masters. Dan maakte Lieve Hugo en ik afspraken dat hé, jongen, bieden dat bijna CEO. Dan gingen we daar. En ik ga je iets zeggen hoor, Rosita. Ik wist dat Lieve Hugo niet meer lang zou leven. Ja, no? We stonden daar een bier te drinken. En Lieve Hugo zei mij dan, bro, tem no demoro. En je womeshi de kanchara kasiko ga wakara. Oké. Ik dacht, no me krap era man mino, bro, zitten. En je zegt no, bro, dat ik maar ik ben je maar voor. Tem no demoro. En je womeshi de kanchara kasiko wakara. En dat is gebeurd. Ja. Ja. Je hoor ik waren geen beste vrienden, dikke vrienden man. En hoe zijn jullie vrienden geworden dan? Dat vooral. Vrouwen. Ja. Hoezo? Ja. Hoezo? Kijk, ik woonde in een monopad. Van beneden en woonvoering. Ja. Maar je had zo'n buitenmeid daar boven bij mij. Oké. Toch? En zo zijn we in contact gekomen. Ja man, maar je moet die hier man. Hé man, als jij daar? Ik dacht, ah hier man. Me too. Ik dacht zo. Vogels van gelijke veren, no? Ja, zou je kunnen zeggen, ja. Oké. Me too. Ik dacht zo, ik dacht dat je daar. Ja. Ik dacht, oh, ik dacht zo, ik dacht waarom. En we vonden het vreselijk met elkaar. En toen waren die twee vrouwen ook goed Met elkaar, ja. En de bezit komt ook. Ja, mijn moeder heeft me altijd gered. Maar niet jij hoor. Maar mijn moeder had me altijd gezegd, vrouwen is boven mannenkracht. Maar Zo is het. Ze had ergens toch gelijk. Ja, ze heeft gelijk. Ja. Hij sprak vrouwen is boven mannenkracht. Ik heb veel van mijn moeder ook geleerd. Man. Ja, hè? Ja man. Wijze vrouw. En op 10 zo. En we hebben bewezen een sterke vrouw. Om 9 kinderen op te brengen. Ja, zeker. Maar heeft u ooit samen op het podium gestaan met Ico, met Lieve Hugo? Ja man. Waar? We hebben in Koers Charity Burenstraat. Dat is dan maar één ding zeggen, schatje. Lieve Hugo was niet bij Washboard. Lieve Hugo is zijn carrière begonnen bij Latinos. Als drummer. Maar Lieve Hugo bij Nyabita toch? Oh. En Latinos oefenden in de Dalenstraat bij Winawi. Oh ja. De eigenaar van Winawi was Septam. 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 Dat noemde Septam. Sep, ja. Want hij hield ook van die kaseko, ik veel op kaseko. Maar mijn barren op kaseko moet roeien waren. En zo is het begonnen. Maar een dag waren we bezig te oefenen. En we wachten op die voer, hoeveel compleet erom. Hoef je die voer ora fiets, in plaats van die voer rijden fiets, ora fiets. Die maar slingerde dan met die fiets. Hoor maar door in nou. En waarom? Hoe vond hij daar nou? Op die vergadering. Maar para de borst op, weet je, maar met een White West. Toen ik maar toen een kleine gesprek bij ingeroepen. En dat ben ik niet dat ik Manchester Maturin. Heren, vanaf vandaag staat Latino zo niet meer met elkaar bent. Waarom? Mooie vraag. Nee, we willen heel goed doorheen zijn. Maar waarom? Maar ik Hij was op toch een goed? borst met dronkenschap om te komen oefenen. Meneer Maturin was een man, regels, orde. Ja. Oh, hoe is dat?
Era vanaf vandaag dat je nog niet moest om met brokken bent. Ja, Alleen dat hij die voor je gewoon wegstopt. weg kon. En dat is gebeurd. Oh. En dat toen ik de andere drummer van zeker heer Vient. Is het die Vient die Ah, later in Nederland ook muziek heeft gemaakt? Albert Vient. Ja, ja. Hij speelde scratchy. Nee, hij was Oh. drummer. Oh, drummer, oké. Ja. Hij werkte bij het Lands Hospitaal. Hier. Oh, oké. En toen iemand ons weer bij ingeroepen. En toen heeft die gewoon naar Wasbord gegaan als drummer. Maar toen die drummer van Wasbord weg was Mhm. naar Nederland. Nee, die zanger van Wasbord was weg. Harold Power. Oh, ja, Harold Power. Mhm. Toen begon die voor goed te zingen. Te zingen, ja. En dat is zo, als iets van jou geboren is, gaat het van jou zijn. Dat is waar. Hij heeft het veel beter gedaan dan Harold Power. Harold Power heeft Blakaroes gezongen. Blakker, ja. Ja. Maar die heeft het mooier gezongen. Die zijn stem is mooier. Ja, want zijn versie is bekender dan die van Harold Power. Ja, die dynamiek wat die voor had in zijn ja, stem, ja, ja. was altijd mooier dan die van Harold Power. Harold Power was een zanger, hij probeerde een zanger te zijn. Maar je moet eerlijk zijn, Harold Power was een zanger man. Maar hij probeert om iets te doen. Maar die heeft dan troep met Blakaroes. Ja man, ja. Ja. Dat zoveel mensen denken dat lied van Lieve Hugo is, ja. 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 Wilmo Campbell. Ja, hij was een schrijver van Kasseco-muziek. Wilmo Campbell, hij had ook een zoon die trompet blies. En Wilmo Campbell is de eerste leider van Golden Star geweest. Oh, oké. Oké. Ja. Ja. Maar En, hij had later Koele. En Wilmo Campbell, nee, Wilmo Campbell, Koele was er eerst. Met Wilmo Campbell als leider. Maar de man play wel goed dat de man skopa man voor dat doorgaan. Oh. Hebben wat King en Makitos die band overgenomen. Oh, oké. Maar Wilmo Campbell heeft Blakaroes geschreven. Oké, niet Harold Power. Nee, aan durf. Oh, dus Wilmo heeft geschreven en Harold heeft gezongen. Ja, En daarna heeft Lieve Hugo het opnieuw. Ja. Oh, Ja. oké, got it. Oké. En de beste die gezongen heeft was Lieve Hugo. Ja. Oké. Ja. Maar heeft u muziek gemaakt met Wilmo Campbell of niet? U heeft hem wel gekend? Nee. Ja. Nooit muziek gemaakt met Oh, hem. oké, maar wel gekend. In de middelbare Oké. man. Maar u heeft wel shows gezien waar Lieve Hugo op het podium stond. Hoe was het publiek? Enthousiast, Ja? enthousiast. En Nederland ook. Ja. Ja. Het was uitstekend, maar alle shows van Lieve Hugo zo waren vol. Maar wat was zo bijzonder aan Lieve Hugo dat gebeurde? Zijn stem. Zijn stem. Die dynamiek zat in zijn stem. En, maar ik had iets meer dan Lieve Hugo. Want ik kan een beetje lezen. Noten. Ja. Ja. En wanneer ik zing kan je direct horen dat ik zing op noten, balken. Ja. Oké. Ik heb het goed gehad. En buitendien heb ik ook les gehad van die fraters. Oh. Ik kom van Sint-Rosa-korp. Oh, oké. Ja. Dus eigenlijk Loomse boy. Tuurlijk, tot nu toe. Ik ga mijn geloof niet verloochenen. Ja. Sta vast. Oké. Want ik wilde ook al vragen, wat maakt die stem van Imro Liwanyi zo bijzonder? Die stem is, want if meijere wan poko meijere direct Imro. Ja, Direct meijere. door God gegeven. En die fraters hebben me bijgeschaft. Bijgeschaft. Die fraters. Want daar heb ik ook notenballen leren lezen. Oké. Ja hoor. Dus je kunt muziek lezen. En elke maandag moest je naar de koor gaan, elke maandagmiddag. En als je een bord had, dan prater is geen de notenballen. Ja. A, B, C, D, E, F, G. Ja. Zo. En als je je lessen niet had geleerd, dan moet je naar muziek, want drumstok, dat heb je.
Je hebt je lessen niet geleerd. Drie Op je tikken. hoofd. Ja, je hebt je lessen niet geleerd. Je hebt je lessen niet geleerd. Als je volgende week maandag komt. Die want no leren. Ja, ja. Echt, echt man. Ik heb een prettige tijd gehad met muziek in Suriname. Ja, hè. Het spijt me niet. Mooi zo. Geen dag, geen jaar, geen moment.